Hi, mijn naam is Gilles. Dat is van My Web Design in Delft. Web. We maken websites met WordPress. En die maak ik altijd eerst lokaal in mijn computer. En daarvoor heb je een server nodig. En daar gaat over deze video over. Hoe je die server in je lokale computer zet. Waarom wil je dat doen? Nou, dat heeft verschillende voordelen. Ten eerste heb je offline je backup van je WordPress site. Die wil je hebben. Ten tweede, als je een WordPress site wil ontwikkelen, moet je bedenken dat die site is geschreven in PHP en gebruik maakt van een database MySQL. In die database zijn alle pagina's en berichten en de PHP is een loop. De WordPress is een loop die door zijn files heen loopt. Even naar de SAMP hoofdmenu. Hier is een hoofdmenu. Je klikt deze en dan zegt hij, nou, veel plezier, ik ga hem downloaden. Dat heb ik al gedaan. Dus ik kan die terugvinden in mijn downloads. Downloads hier. Oké, hier heb je de download. Dat er wel onder. Hier. Setup SAMP. Dan zeg je klik next. Hier zegt hij wat je nodig hebt of wat hij allemaal gaat doen. Nou, dat is dus MySQL. PHP hoort bij Apache. Die heb je nodig en de rest dat is naar eigen gelieven. En hij zegt ik maak een SAMP map onder je C en dat zul je eventueel kun je veranderen. Dus daar komt de server. Je moet erbij bedenken dat de server gebruik maakt van poorten. Dus je kunt maar één server eigenlijk op je web op je computer zetten. En dus ik cancel deze. Bij mij staat die al. En die zal ik even openen. Ja, oké. Dan gaan we naar de maps. Dan gaan we naar de this PC en dan C. En dan zie je hier. Nou, ik heb hem dus toch al twee keer gedaan. Maar goed, hier is SAMP. Hij staat onder de cel waar je program files ook kunt vinden. Hier heb ik ook Python geïnstalleerd en nog wat andere zooi. Windows staat daar en hier heb je de SAMP. En de SAMP. Het belangrijkste in eerste instantie zijn die. Dat is de htdocs en deze. De SAMP control. Dus de SAMP control, je moet de server aanzetten. Dus je klikt op SAMP control. Dan zeg je oké, ik zet de server aan, anders gebeurt er niks. Dan heb ik geen lokale server. En dat is alles eigenlijk wat je doet. Dus je hebt hem gedownload, dan komt dit allemaal en dan zet je hem gewoon aan. Dan ga je naar je browser, in mijn geval Chrome. En dan tik je localhost SAMP en dan kom je op deze pagina. Ik kan hem even verversen om te kijken of hij het echt doet. Ja. Oké. Hier staat hier dus localhost of hier. Dit nummer kun je ook gebruiken. Wat je vervolgens doet is naar de veiligheid toe. Je leest even door, dan zet je hier de taal. En als je hem gedownload hebt, zie je alles rood. Dat wil je eigenlijk niet, dus dan klik je hierop. En dan voer je hier je wachtwoord in. Bij root is dan je username voor je SQL. En dit is om sowieso in je server te komen. Dus de HTXS. Goed. De andere belangrijke was de htdocs onder je files en die zal ik even laten zien. Htdocs, dat staat hier. En dan zie je heel veel en dan zie je hier SAMP. Dan zie je hier dus dat hij dus deze heeft opgestart in je lokale. Maar nu kun je ook bijvoorbeeld die, Delft Study, is een website. Dan kun je zien, het is een WordPress website. Die kun je dus nou lokaal bekijken. Die kun je dus niet recht muisklikken, maar die moet je dus echt intikken. Localhost Delft Study. Dus Delft Study is echt de map waar die heen gaat. En dan ben je er. Nou, en dit is dus gemaakt met een. Nu weet waarom je een website of een server op je. Op je computer wil hebben, dus dat staat hier nog één keer goed geschreven. Backup maken. De WordPress is geschreven in PHP en alle pagina's en berichten staan in je database.
je doet het als je dingen in je ontwerp wil veranderen, zoals kleuren bijvoorbeeld of de font. Je doet het om testen van plugins en gewoon om te oefenen met de database. Kijken wat er in de database staat. Nou, tot zover deze video. Ik hoop dat je ervan genoten hebt. En dan ga ik een WordPress installeren. Mocht je dat ook willen zien, klik even op de volgende of klik even op abonneren. Zeg bedankt en tot ziens.